Nou, welkom bij weer een nieuwe aflevering Love Hashtag Koi Dealer Live. Vandaag een klein vlogje over het koi dealer zijn. Ik doe dit nu 18 jaar. Er is veel veranderd in 18 jaar tijd. Maar wat ik eigenlijk wil vertellen is koi dealer. Ben je 24 uur per dag, 7 dagen per week, 365 dagen per jaar. En dan zal ik je uitleggen waarom. In die 18 jaar tijd, we hebben natuurlijk wild zien veranderen. Maar ook je werkt met levende haven, vis. En storing kan snel ontstaan. Nou, zoals afgelopen nacht, ik zal je het laten zien. Stopcontact verbrand. Is helemaal verbrand. De kabel verbrand. Van het stopcontact is niks meer over. Helemaal verbrand. We hebben hier alle stroom gezekerd. Alle groepen zijn apart gezekerd. Alle groepen zitten achter een telefooncentrale. Dus op het moment dat de stroom eraf gaat, op welke wijze dan ook, in dit geval brand in een stopcontact, een slecht stopcontact, gaat de telefooncentrale, die geeft melding door, want aardelijk gaat het door. Je ziet achter. Die bleef bellen. Die bleef net zo lang bellen totdat we hier ter plekke zijn geweest, in de medekast de computer hebben gereset. En dan stopt hij. Achter de telefoonkiezer zitten 5 nummers. Dus die blijft diverse mensen bellen net zolang dat er hier eentje is geweest. Dus het had ook heel anders kunnen eindigen. Het is hier achter op het hospitaal geweest. 2 hele kleine, simpele luchtpompjes zaten erop. Ja, en dat stopcontact heeft het gewoon. Dat verzameldoosje is gewoon niet goed geweest. Kooidealen zijn is dus alle dagen. Want het ging dus. Ik zat op de bank gisteravond om 10:15. En dan gaat het alarm. En dan ga je hier naartoe. En dan ga je zoeken, want alle stroom is eraf. Je reukt verbrand. Je gaat op zoek. Zoek naar de groep. Dan heb je de groep gevonden. Dan ga je kijken wat zit er achter de groep. En dan stopcontact. En dan je weet wel hoe het werkt. En dan op een gegeven moment heb je het gevonden. Dan ga je water vers, want het heeft water lang stilgestaan. In sommige bakken. Alles nakijken of alles weer werkt. En dan ga je s'avonds om 11:30, 12 uur weer terug naar huis. Dus kooi dealer zijn is niet een winkel, is niet maar het is echt een beroep, is echt een vak. 365 dagen per jaar. En daarnaast komt gewoon dat we onze zaken gewoon goed voor elkaar hebben. Dat is gewoon belangrijk. Dat stroom is allemaal gezekerd. Daar zie je in de winkel verder niks van. Maar dat is cruciaal. Want zonder stroom heb je geen bewegend water, geen zuurstof, heb je helemaal niks. Dus je zou er wel een mooie trommelfilter neer kunnen zetten. Dat gaan we ook wel doen. Maar achter de schermen zijn bepaalde dingen zijn veel belangrijker. En die dan weer met gezondheid of kwaliteit van water of in dit geval veiligheid en zekerheid te maken hebben. Dus wat we dan verder ook hebben is een backup. Op het moment dat het hoofd stroom eraf gaat, gaat de aggregaat aan. Dan gaat de externe luchtpomp die op de aggregaat staat, gaat aan. Alle bakken zitten voorzien van zuurstof, dus hup, dat wordt dan overgenomen, dus dan loopt dat ook gewoon door. Dus dat soort dingen zijn belangrijk. Dus dat wil ik toch meegeven dat je als je kooi dealer zijn, dat is niet gewoon eventjes leuk bedenken van nou dat worden we, dat doen we, maar dat is dus alle dagen. En als je dan pech hebt, zit je op de bank, filmpje kijken en dan gebeurt er dit. Dus dat houdt het ook mooi. Het is een vak waar heel veel verschillende aspecten altijd bij aan te pas komen. Maar, dus ik zal je nou even de luchtpomp laten zien bij wat voor luchtpompjes het was. En op deze luchtpompjes ging het. Simpele luchtpompjes. Dat soort stekketjes. Er zaten adaptertjes op. Adaptertjes kunnen vervangen. Dus, maar goed. Net wat ik zei. Nou, dat is net wat ik zeg. Kooi dealer zijn is dus 365 dagen per jaar, 24 uur per dag. Tegenwoordig is het soms allemaal wat meer aan de buitenkant, dat alles er gelikt uit moet zien. Maar achter de schermen moet het goed zijn en gezekerd zijn. En zorg voor dragen dat je de vis van klanten ook voor jezelf gewoon goed kunt houden. En dat zie je wel veranderen in die 18 jaar tijd dat we dit doen. Maar zo zien we weer. Kooi dealen is toch een bijzonder vak. En
jarenlange ervaring heeft toch gebleken, zeg maar. Want we hebben op meerdere plekken waar we vis hebben zitten, hebben we dit soort belcomputers erachter zitten. Dus mocht er wat gebeuren met de stroom, hop, dan gaat de belcomputer af. Dus dan is dit de telefoon kiezen. Dat is de telefoon. De voeding voor de telefoon kiezen. Dat is de besturingskast. Kun je zien dat die actief is. Dus de herstel geprogrammeerd. Hoofdgroepen. Dus en dan hebben we hier natuurlijk altijd bij liggen. De begaande grond. Stroomkaart. Is niet zo heel netjes. Moet ik even weer opnieuw opvouwen. Maar ja, dat is 's avonds in het donker. Hè? Moet je gewoon kijken van hoe en wat. Nou, daar zit de beltrafo achter. Dus alles gezekerd. Dan zit de voeding zit ook nog weer op een aparte groep van de telefoon kiezen. Die is ook nog weer apart gezekerd. Dus op het moment dat hier wat meer gebeurt of de accu niet goed is, geeft hij dat ook nog weer door. Dus ja, ik denk dat dit toch veel belangrijker is als een hele mooie trommel of dergelijke. Want dit is cruciaal. Maar als je dan 's avonds een storing hebt gehad, hè, en mensen die storingsdienst draaien, die kennen dat waarschijnlijk. Dan ga je alles checken. Je checkt je water, je checkt alle pompen. Het zijn levende dieren waar je zorg voor draagt. En dat is wat ik continu bedoel met kooidieren zijn, is 365 dagen per jaar, is een leefwezen. In die 18 jaar heb je dus de ervaring opgedaan dat stroom en water toch rare dingen zijn. Altijd op het moment dat je het niet verwacht, kan er wat gebeuren. Ja, en daarom denk ik gewoon dat je kooidealer zijn, dat is gewoon iets, dat weten jullie ook allemaal van ons, dat doen wij gewoon er niet bij, dat is gewoon fulltime. En zo zie je maar weer, dus dat een ongeluk zit in een klein hoekje, een simpele flengdoos, die dan al 4-5 weken gebruikt wordt, waar niks meer aan de hand is, die in één keer begeert. En ja, je moet je toch nagaan dat je het niet beveiligd zou hebben, en dat je brand hebt gehad of erger. Dus ja, ik denk dan dat achter de schermen een aantal van dat soort zaken gewoon heel erg belangrijk zijn. En ik snap wel dat tegenwoordig het misschien allemaal aan de voorkant ook nog weer mooier moet. En daar zijn we ook echt wel mee bezig. Alleen aggregaten, extra zuurstof, telefooncentrales. Zorgen dat die software update blijft. Onderhoudscontracten daarop, dat allemaal goed loopt. Vind ik zelf net wat belangrijker. Want dat hoort bij gezondheid. En ik vind dat je, als je kooidealer bent, hoor je dat soort dingen gewoon perfect in orde te hebben. En ik kan van mezelf zeggen, die dingen hebben we in orde. Dus ook in onze opgroeivijfers buiten hebben we die telefooncentrales ook ertussen zitten, ook aggregaat.